Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Dus stel je eens even kort voor. Ik ben Jos Essers, geboren en getogen in België, maar uit Kerkraadse ouders. Dus mijn ouders komen echt, ras-echt uit Kerkrade. En ik heb 2 boeken geschreven. En ik heb hier, ik toon het eventjes, dat is mijn eerste boek. Het volmaakte geluk bestond. Ga ik dadelijk vertellen waar het over gaat. En mijn tweede boek is Bitter lief. En beide boeken hebben een beetje met elkaar te maken. Laten we eerst eens even beginnen, Jos, bij helemaal het begin. Hè? Je wordt geboren en toen? Ik word geboren, inderdaad. Inderdaad, ja. Nee, en goed. Mijn ouders waren dus van Kerkrade. Zijn ze in de jaren 50 naar België getrokken. Waar precies uit Kerkrade? Van op de Hols. De Dus, Hols? mijn vader van op de Hols. De Hoeds? De Hoeds, ja. Ja. En mijn mam van Spekhey. Van Spekholzerheide. Ja. En goed. Maar hoe kwamen die dan in België? Ja, ze hadden gehoord via dat in België bij rijke families goed geld te verdienen was in de huishouding. Dat is nog steeds zo. Ja. Ja, en dat hebben ze gedaan. Dus ze zijn toen naar Brussel getrokken, naar Sint-Pieters-Woluwe. En daar zijn ze gaan in de huishouding dienen bij in een villa bij een rijke weduwe. Mijn moeder deed koken, het huishouden. En mijn vader deed allerhande andere klusjes. En dus beide ook nog? beide, ja. Inwonend zelfs. Dat is wel heel apart. Daar werd ik geboren. Dus in die villa. Goed, daar weet ik nog heel weinig van. Dus want toen ik 4 jaar was, toen zijn mijn ouders van werk veranderd. En zijn ze naar Tombeek gegaan. Tombeek is een gehucht van Overijse bij Brussel. Een gemeente in de Druivenstreek is dat. En daar zijn ze op een kasteel gaan werken. Bij een adellijke familie. Ja. Een baron, barones. En bij die familie, dus daar heb ik natuurlijk mijn memorabele tijd beleefd. Dus jij viel al meteen met de neus in een kasteel? Ja, klopt. We woonden wel op de zolders. Dus op de zolders woonden we op een paar kamers. Maar we hadden daar werkelijk als kind beleef je het anders dan natuurlijk als je er werkt. Mijn moeder moest koken en ze kreeg iedere dag van de barones opgedragen van vanavond willen we dat en dat en dat eten. En dan maakte mijn moeder dat klaar. Ja, dan moesten we eerst natuurlijk allemaal halen en verzorgen en weet ik allemaal. Ja, dat gebeurde. Maar mijn vader die was butler, klusjesman, chauffeur, mannetje van alles. Maar wat had ik daar? Ik had daar een heel kasteel, een heel paradijs om te spelen en dingen uit te spoken. Want de baron en de barones waren hele fijne mensen. En ik hoefde mij daar eigenlijk aan geen enkel protocol te houden. Dus er zijn echt dingen gebeurd die ook... Ja, als kind doe je dingen die gevaarlijk zijn. Maar wat je gewoon niet beseft. Zoals? Ja, het kasteel had kunnen afbranden. Oh ja. Daar heb ik nog een hele leuke anekdote over. Maar ik wil eventjes komen op mijn eerste boek. En dat gaat over die tijd dat ik op dat kasteel heb gewoond met mijn ouders. Totdat ik 12 jaar was. Ja. Dus die periode van 4 tot 12 jaar. Maar je gaat me iets te snel. Hoe ben je aan het schrijven geslagen? Ja, want maar dat komt. Oké, dan vertel. Ga ik je zo zeggen. Dus die belevenissen, dat is niet evident voor een kind. Dus wie groeit er op een kasteel? Er zijn natuurlijk mensen, maar de doorsnee mens niet. Maar als kind vind je dat heel normaal. Omdat je niet anders kent, niet anders weet. En dan begin je dus... met herinneringen later. Dus dat blijft je in je hoofd spoken. Je denkt alles terug. Je gaat je eigen leven, je trouwt goed. Je woont al lang niet meer op dat kasteel. Maar de herinneringen die blijven. En op een gegeven moment praatte ik daar nogal heel veel over. En dat viel mijn vrouw op. Dus, en toen was ik ondertussen al 50.
En toen zei mijn vrouw van... mijn vrouw had het idee om mij te verrassen voor mijn 50ste verjaardag. Om nog eens een keertje terug te gaan naar dat kasteel. Want in 1962 zijn we dus naar Lanaken verhuisd. Ja. Dus ik was al heel lang niet meer daar geweest. En ik vroeg mij af, hoe zou het daar nu zijn? Wie zou daar wonen? Wat is daarvan geworden? Hè? Dus, en heeft mijn vrouw via geregeld dat ik daar op bezoek kon gaan. Maar natuurlijk, het werd allemaal geheim gehouden. Het was een verrassingsbezoek. En ik had tot de laatste minuut niet door dat het een verrassingsbezoek was. En ik kan, want zo kom ik ook op het boek, hoe ik het boek heb geschreven. Dus op die dag rijden wij richting Brussel met een smoes. Ik wist niks af ervan dat we naar dat kasteel gingen. Ja. Maar we komen in de buurt van het kasteel en dat viel mij op. En ik zeg, hey, we hebben wel een afspraak, maar hoeveel tijd hebben we nog? Oh, we hebben allerhand. We zijn veel te vroeg. We hebben best nog wel wat tijd, zei mijn vrouw. Dus een vriend van ons, die reed. Ik zat naast de chauffeur. En ik zeg tegen die vriend, Erik, ik zeg, rij eens die kant op. Dat is richting het kasteel. Misschien kan ik het nog eens even zien. Dus we rijden daar naartoe. We komen aan de oprijlaan. We draaien de oprijlaan in en ik zeg tegen Erik, ga tot halverwege de bocht. En daar kunnen we het kasteel zien. En zo werd het gedaan. En alles was nog precies hetzelfde. Ik zeg, Erik, draai nou om voordat die mensen, God weet wie er nu woont, hè, voordat die mij betrappen dat ik ongevraagd op hun domein kom. Ja, zegt Erik, dat gaat niet. Ik kan hier niet draaien. Ik moet doorrijden tot op het grote plein, rond de grote plantaan die voor het kasteel staat. En dan rijden we weg. Maar hij deed dat zo tergend langzaam, tot plots die deur openging. En toen kwam de eigenaar naar buiten. Het was afgesproken, maar ik wist het niet. Ja, zoals gezegd, dus ik dacht, ik ben hier ongevraagd op iemand zijn privédomein gekomen. Want het maakt niet uit dat ik daar 50 jaar geleden als kind heb gewoond. Dus nee, dus die man komt naar buiten. En de kameraad die achter het stuur zit, Erik, die zegt, ja Jos, nu kunnen we niet meer wegrijden. Nou moet je even uitleggen wat we hier komen doen. Hè? Ik denk, praat die man Frans of praat die Nederlands? Ik weet het niet. Ja, dat weet je nooit, dus hè? Die deed het raampje af aan mijn kant. En die man komt naar me toe en die zegt, ik excuseer mij. Ik zeg, ik begin gewoon in het Nederlands. Ik zeg, meneer, excuseer dat ik zo ongevraagd hier ineens op uw domein sta. Maar ik heb hier vroeger als kind gewoond. Oh, zegt die man, heb jij hier vroeger gewoond? Ik denk, oh gelukkig, je spreekt nog Nederlands. Dus, ja, dat is wel mooi meegenomen. Ja. En nou zegt hij, weet je wat, als je hier vroeger gewoond hebt, dan moet je me daar meer van komen vertellen. Kom, stap uit, kom maar mee even naar binnen. Ik denk, dat zal niet waar zijn, hè. Het was allemaal doorgestoken kaart, hè. Maar ik wist van, ik dacht altijd nog, dit is toeval. Hè? Maar het was afgesproken, maar ik wist het niet. Dus ik was in de wolken dat ik nog eens naar binnen mocht. Had die vriend van jou dat geregeld? Ja, mijn vrouw had dat, mijn vriend die opdracht gegeven om dat allemaal te bekokstoven. Ja, je vrouw zit hier, maar die wil niet in beeld. En dat is duidelijk, want nou weten we waarom. Ja, nee, maar goed. Ik kom daar binnen en ik herkende de hal nog. Hè. De trap die de toren ingaat, de wenteltrap. Die majestueuze schouw die er staat. Die halbanken, die geblokte tegelvloer. Ja, die plafonds, dat herinnerde ik me nog echt alsof het gisteren was. En die man die begint een beetje een rondleidingje te geven. Maar het duurde geen 5 minuten.
onbewust gebeurde dat, maar het duurde nog geen 5 minuten... of ik was hem een rondleiding aan het geven in zijn kasteel. Ja. Want ik zeg, en daar is dit, en daar is dat, en daar is dat. En ik kwam op een andere plek, in de vroegere keuken. Daar was iets veranderd, op al die jaren. Er was een schouw, die was weg. Ik zeg, en waar is die schouw? Ik heb hier nooit een schouw gezien, zegt die man. Toen wij het kochten, was hier geen schouw. Ik zeg, ja, maar hier heeft een mooie schouw gestaan. En die zag zo en zo uit. En later heb ik hem zelfs foto's laten zien ervan. Dus ja, ik kon hem van alles. En hij liet mij maar doen. Hè. Hij zegt, ja, en we gaan eens naar boven. Wat weet je daarvan? Hè? Dus al die dingen. Ik wist die man van alles te vertellen. Van vroeger. En hij interesseerde zich daaraan. We komen langzaam toch bij het boek, neem ik aan. Hè? Ja, het heeft uren geduurd. Eer ik in de gaten had dat het allemaal opgezet spel was. Oké, om een lang verhaal wat in te korten. Ja, lijkt me wel handig. Ja, goed. Dus die man zei... Nou, die verhalen die hij vertelt, die vind ik boeiend, zegt hij. Zou je die niet beter eens opschrijven, zegt hij. Ik zeg, hoe bedoelt u? Ja, maak er een boek over, want dat is genoeg stof om een boek over te maken. En ik dacht zo bij mezelf, een leuk compliment, maar ja, een boek schrijven, ja, wie doet dat? Hè? Er zijn genoeg mensen die een boek schrijven, maar dat is toch niks voor mij, dacht ik. Hè? Dus, en ik deed er niks mee. Maar ik was nog altijd welkom na dat contact. Was ik altijd welkom op het kasteel. En af en toe sprong ik nog eens binnen. En elke keer vroeg die man aan mij van... Ben je al begonnen met het op te schrijven? Ik zeg, oh, nee. Ja, dan moet je het toch doen, zegt hij. Want ik had weer verhalen voor hem. Ja, toen ben ik er op zekere dag toch eens aan begonnen. En met vallen en opstaan. Nu was ik wel goed met schrijven. Met vroeger op school met opstel maken. Maar... ik ben eraan begonnen met pen en papier. Doorhalen, pijlen trekken, verscheuren, opnieuw beginnen... totdat ik mijn eerste laptop kocht. Kijk, En nou komen we bij het punt... dat het eerste boek van Jos Essers gaat beginnen. Dat is Het Volmaakte Geluk Bestond. Het Volmaakte Geluk Bestond. Je begon te schrijven. Ja. Dat eerste Dus, boek. Want we hebben nog een tweede. We moeten vochten maken. Nee, dus door die eigenaar, die kasteelheer... ben ik beginnen schrijven. Dus wat dat bezoekje teweeggebracht heeft... dat had ik nooit kunnen vermoeden van tevoren. Dus ben ik echt beginnen schrijven. Dus, maar goed, dan heb je dat verhaal geschreven... en dan ben je klaar. Ik heb er 4 jaar over gedaan. En dan denk ik, ja, ik wil een boek van hebben... voor uit te delen in de familie. Goed. En via ben ik in contact gekomen met iemand die zegt... ik weet wel een uitgever die dat wil doen. Goed, ik stuur het script door naar die uitgever. En die uitgever doet mij een bericht een paar weken later. Zegt hij, waarom wil je maar 10 boeken hebben? Ik zeg, ja, ik hoef eigenlijk niet meer. Wat vind je ervan om het boek uit te geven, zei hij. Oh, ja. Echt uitgeven. Ik zeg, is het goed genoeg? Ja, zegt hij. Dus... zo is het boek ook uitgegeven geworden door een uitgeverij in Maastricht. Maar is dat de beschrijving van dat kasteel en jouw jeugdherinneringen? Dat is dus volledig de beschrijving van mijn jeugdherinneringen op dat kasteel. Oké, eigenlijk een soort biografie over jezelf. Een biografie over mezelf, ja. Het volmaakte geluk bestond. De titel zegt het al. Ja, voor mij was het een paradijs. Maar natuurlijk, het heeft ook avontuurlijke kantjes. Gevaarlijke kantjes en natuurlijk ook minder leuke kantjes. Dat zit allemaal beschreven in dat boek. En ik heb heel veel reacties gehad op dat boek. Dat heb ik in 2019 uitgegeven. Dus het is al even bezig. En daar heb ik heel veel goede reacties op. Voor zoveel mensen die zeggen, nou, geweldig. Het is een verhaal geschreven door de ogen van een kind. Goed, nu laten we langzaam naar boek 2 gaan. Want boek 2. daarvoor ben je hier. En dat is de primeur dus die wij binnenhalen vandaag. Echt de primeur, want de officiële boekpresentatie moet nog komen. Het boek is wel klaar, hè? Dat hebben we gezien. Hou het even in beeld. Dat boek heet... Het tweede boek heet Bitterlief. Hou het even in beeld en dan zeg je het nog eens even. Dat is, het boek heet... Bitterlief. En dat is... Waarom heet het Bitterlief? Vertel. Kijk, Bitterlief, ik ga eerst zeggen, dit is een liefdesroman. Een heel ander verhaal. Niet autobiografisch.
Dus niet zelf beleefd, want het begint op het einde van de Tweede Wereldoorlog. Ja. En Bitterlief, ik ben op die titel gekomen door een liedje van Stef Bos. Stef Bos heeft ook een lied, Bitterlief. Nu heb ik het niet over de tekst van dat liedje, maar Bitterlief betekent in het Zuid-Afrikaans, want hij woont in Zuid-Afrika, betekent ik hou van jou. Dus als ze in Zuid-Afrika zeggen van ik hou van je, zeggen ze ik ben bitterlief op jou. Oh, dan moet ik dat Dus- tegen mijn vrouw ook maar eens een keer zeggen. Ja. Dus, bitterlief. Ja. Maar in onze taal zie je 2 woorden, bitter en lief. Een liefdesverhaal met met zijn ups en zijn downs. Je bereikt de roos via de steel met de doornen. Oh, dat is mooi gezegd. Dus op die manier. Oké. Ja. En het verhaal begint dus op het einde van de Tweede Wereldoorlog. 2 mensen uit Kerkrade. Mijn vader, Van op de Hols, woonde toen in de Mijnweg. Die doodliep tegen de poort van de Dominiale Mijn. Helemaal goed, ja. En mijn moeder op Spekkelzerheide in de Kampstraat. Oh, dat is onder Eck. Ja. Ja, op de Ek. Ja, dus die 2 mensen kenden elkaar nog niet toen. Hè? En eerst had je dan ook, want de oorlog liep ten einde, je had de geallieerde soldaten. Dus bij mijn moeder thuis, dus het gezin van mijn grootmoeder, dus waar mijn moeder dan een kind van was uiteraard, waren ze met 15 kinderen. Alsjeblieft. Ja. Dus daar waren ook heel wat dochters, heel wat meisjes bij. Dus die geallieerde soldaten die vonden het best leuk om daar over de vloer te komen. Dat weten we, want er zijn veel kinderen uit geallieerden Ja. hier geboren met nu nog roots in Amerika. Ja. Ik noem En maar dat- even iets. En Canada, en noem maar op. En dat Ja. was ook de angst van mijn grootouders. Hè, van straks zijn de jongens terug naar huis, naar Amerika. En dan zitten, Of we met, naar Engeland. en dan zitten we met de gebakken En peren. hier zitten we met de gebakken peren, een dik buikje. Nee, goed. Dus, daar waren 2 geallieerde soldaten waar het in het boek over gaat. Ik ga er niet te veel over vertellen, Maar anders verklap ik al iets. maar het is fictie, hè? Laten we duidelijk zijn. Nee. Niet? Nee. Ik ga zeggen, hoe ben ik ertoe gekomen om het boek Bitterlief te schrijven? Dat is toen mijn ouders overleden zijn in 2012 en 2013... heb ik het huis moeten leegmaken. Ik heb Ja. dat helemaal alleen gedaan. 10 heftige dagen heeft dat geduurd. Tot ze hadden een huurhuis van de woningvereniging. En alles moest daar weg natuurlijk. Dus een hele klus. Ik weet er alles van. Tot ik Ja. laatst op de zolder ging kijken, omdat daar nog kerstspullen stonden. En dat allemaal leeggemaakt. En er lag isolatiewol. En ik denk, er zit een doos. Er staat nog iets. En toen vond ik een doos met liefdesbrieven. Kijk. En die liefdesbrieven hebben mij geïnspireerd om dit verhaal te schrijven. Dus het is... Kijk, ik heb het niet zelf beleefd. Ah, oké. Dus ik heb informatie uit die brieven. Ik heb informatie gaan inwinnen op Rolduc bijvoorbeeld, op de abdij van Rolduc. Waarom? Waarom? Ja, om bepaalde dingen te weten te komen Oké. of dat ook klopt. Ja, zeker, Dus ik ja. wil zoveel mogelijk schrijven dat het klopt. Uiteraard. Maar omdat ik het niet zelf beleefd heb ik natuurlijk moeten aanvullen met geromantiseerde fictie. Ja. Logisch. Ja. Ook voor familie, die gaan ook dit boek lezen, heb ik een bijlage gemaakt. En in die bijlage staat bijvoorbeeld, als jullie zich afvragen, is dit nu allemaal waar gebeurd wat hierin staat? Dan heb ik 3 eerlijke antwoorden. Het eerste antwoord is ja. Het tweede antwoord is misschien. En het derde antwoord is niet. Ja. Dus het is waarheid aangevuld met geromantiseerde fictie. Ja. Dus daar gaat het over. Nou, lijkt me een mooi boek. Hoeveel pagina's heeft het boek? Weet je het? 305. Kijk, dat lees je niet op een uurtje uit, hè? Lees je niet een uurtje uit. Oorspronkelijk had het boek 500 pagina's, maar dan werd het boek te dik en te Ja. duur. En dan heb ik wat moeten snoeien zonder afbreuk te doen aan het verhaal. Komt er straks nog een deel 2 dan misschien? Nee. Maar dit verhaal speelt zich af dus voornamelijk in Kerkrade en Spekkelzerheide.
heeft een zijsprong naar Londen, waar een spannend, leuk gebeuren plaatsvindt, zal ik zeggen. Hij lacht al, hè? Ja. Hij lacht al, dus dat moet een voor de goede... romanliefhebbers is dat smullen. Dat moet een goede passage in het boek zijn, lijkt me zo. Ja. En goed, ik weet niet... van vroeger had je dokter Wakkers. Ik weet niet of dat nu bekend is. Ik ken hem niet in ieder was een geval. huisarts, dokter Wakkers. Dat was bekend. Dus die speelt ook een rol in dat verhaal. Dus, en dan speelt het verhaal zich ook af in de mijn. Allerhande in Bocholt ook een beetje. Dus het gaat alle kanten op. Maar, dus Parkstad en daarbuiten, hè? Laten we het zo maar zeggen. Ja. Ik zal even kort de achterkant even samenvatten. Ja, vat hem even samen. Ja. Dus wanneer twee mensen elkaar ontmoeten, voelen ze iets dat groter is dan woorden. Maar dan komt er een vertrek tussen beiden. Door de belofte in een verleden dat nog niet is afgesloten en de roep van avontuur, besluit zij naar Engeland te reizen. Maar hij blijft achter met 1000 vragen en een gemis dat hem verteert. Beiden proberen verder te gaan, elk op hun eigen manier, ervan overtuigd dat de ander al een nieuwe invulling aan het leven heeft gegeven. Maar wat ze niet weten is hoe dicht verlangen en misverstand bij elkaar kunnen liggen. Zou je een film over kunnen maken? Zou kunnen, ja. Zou kunnen. Dan maak ik nu weer iemand wakker, want er wordt heel veel over Limburg op film gezet en geproduced. Dus ja, misschien komt er wel een film. Ja. Jos, even voor de duidelijkheid. Hè. Het boek is wel al te krijgen. Hè. Waar kunnen de mensen het boek krijgen als ze het willen hebben? Het is heel recent te krijgen. Het is uiteraard bij mij te koop. Het is op bol.com te koop. Het is in elke boekhandel te bestellen. Dus het is overal verkrijgbaar. Nog even dan de titel. Ik ken hem bijna dromen. Trouwens, beide boeken zijn zo... Ik laat ze nog eens eventjes zien. Ja, beide boeken. En Het Volmaakte Geluk bestond. En eigenlijk had ik eerst dit boek moeten schrijven als je de tijdlijn bekijkt. En dan pas dit boek. Ja, logisch. Maar ik heb eerst dit boek geschreven. En dan heb ik pas dat boek geschreven. Ja, want direct na de oorlog, toen zat jij nog niet in dat kasteel, hè? Nee. Dan was je waarschijnlijk nog niet geboren. Nee, ja, klopt. dat bedoel ik. Dus, Ach ja. En het leuke is dat het zich echt in Kerkrade afspeelt. Dus ook op de Dominiale Mijn. Dus ik moet ook even zeggen, de hoofdpersonages, de namen kloppen allemaal. Van de randpersonages zijn natuurlijk fictieve namen. Okay. Maar er staan ook enkele oude afbeeldingen in. Authentieke afbeeldingen van, ik noem maar wat, van het Hertpark bijvoorbeeld. En van dingen. Dat is in het kader van de WMC helemaal mooi natuurlijk. Hè? Ja, dus die dingen, die kloppen allemaal. Hè? Dus afbeeldingen, ik wil dat zoveel mogelijk klopt. Maar goed... En je zei, op dat ene boek had je 4 jaar geschreven. Hoe lang heb je op dit boek geschreven? Hier ook. Ongeveer 4 jaar. Potverdorie, dan heb je al bijna 8 jaar alleen met schrijven doorgebracht. Ja, mevrouw is heel blij dat dit boek afgerond is. Dat ik weer tijd heb om te klussen. Oh, dus die schrok net al toen ik zei van... is er een deel 2 staat er aan te komen? Ik wil wel nog een 3e boek gaan schrijven, maar ik weet nog niet waarover. Nou, mevrouw, dat doet hij dan maar na de zomer ergens. Hè? Als het een barkoude winter wordt... en hij veel tijd heeft om achter een elektrisch kacheltje... zeggen we dan, zich op te warmen. Jos, moeten we nog iets aan toevoegen? Want we moeten langzaam gaan afronden. Ja, goed. De boekpresentatie van het nieuwe boek, Bitterlief... maar het andere presenteer ik dan ook. Als de mensen het dus straks nog willen zien... Hè? Dus als je het boek wil hebben, kun je het al kopen... maar de officiële presentatie... die gaat plaatsvinden. Wil ik ook specifiek in Kerkrade houden... Ja. In de Hub-bibliotheek. En ik heb niet eerder een datum kunnen vastkrijgen dan 10 september. Donderdag 10 september om 2 uur 's middags. Donderdag 10 september om 2 uur 's middags. Het boek Bitterlief van Jos Essers. En dat andere boek zal die ook wel bij zich hebben. Dat heb ik dan ook bij. En dan kunnen de mensen laten signeren, neem ik aan, hè? Ja, uiteraard. Ja. Ja. Ik zou willen zeggen, bedankt voor de komst naar de studio. Ook aan je vrouw die hier om het hoekje zit. En wel thuis. En
adie en hartig vrije, wa. Adie, wa. Allee, hè.